3, 2. Welkom op een nieuwsreceptie van de provincie Friesland. Goeie. Ik heb een vraag. Waar is je nou het machtigst? Nou, dat zijn zeker als commissaris natuurlijk. Commissaris. Dus commissaris. Ben je dat? Mevrouw Leemhuis. En hoe ziet u eruit? Een mevrouw met... Ja, even googelen. Een hele stijlvolle, vriendelijke, ogende mevrouw. Wat voor kleur jurkje het zo'n? Zo gaat dat hier. Ja, nee, zo gaat het niet. Goeie. Wij zijn op zoek naar degene met het meeste macht. Als u echt degene wilt spreken die de macht hier heeft, moet u met de leden van Provinciale Staten spreken. Die zijn de baas van de provincie. Ja. Maar ik ben op zoek naar één persoon. Ja, dan zou ik zeggen, zoek de waarnemend statenvoorzitter. Die kan namens de statenleden spreken. En ik ben daar maar gewoon de technisch voorzitter eigenlijk. Oké. Dus, en waar is dat? Meneer Douwe Hoogland. Douwe Hoogland. Douwe Hoogland. Die moet ik hebben. Ik denk het wel. Hoi. Ik ben op zoek... Ik ben zonder stem. Zonder stem? Ik ben zonder stem. Dus, Met hoed. ja, wel met hoedje. Ja, maar zonder stem. Ik heb wel een stem hoor. Dat is allemaal helemaal geen probleem. Dus nee, prima. Oké. Nou, ik ben op zoek naar Douwe Hoogland. Douwe Hoogland. Goeiedag. Nou, goeie. Goeie. Ja, maar deze man die kan beter praten. Ja, maar ik ben op zoek naar Douwe Hoogland. Douwe Hoogland. En wie is dat? Ja, dat weet ik net. Dat is hier niet. Die zit niet bij onze club. Oké. Maar dit is onze hoogheid, en dat moet je natuurlijk wel weten. Dat is prins Hendrik II. Aha. En dit is de hoofddame, Tina, en de secondant. En dat hoort allemaal bij de hoogheid. Ik ben maar een onderdaan van deze hoogheid. Maar misschien ben we muziekje bij de D van Douwe. Ben je Douwe Hoogland? Nee, Kopal. Wat zijn jou? Ik ben Kopal. Koopman. Kopal. Koopman. Kopal. Koopman. Douwe Koopman. Nee. Martin. Martin Koopman. Ah, goeie. Ik ben op zoek naar Douwe Hoogland. Douwe Hoogland. Hoogland. Ja, die kennen wij hoor. Waar is dat? Nou, is toch helemaal niet mooi? Ja, dit is het. Dus jou bent blijkbaar de machtigste. Nou, dat deel ik net, want de machtigste persoon is, dat ben we natuurlijk, uiteindelijk doen we dat nationaal. Ik vind dat een beetje een onzin discussie. Maar we zijn alle jaar met elkaar, proberen we Friesland te besturen. En dat doe ik in combinatie met iedereen, want ik ben het net. Dat kan ik je voor voorbaat zeggen. Nou, dan geef me een item. Ja.